Welcome. Maak mensen, het is de week van Halloween. Het is de week van de 25 oktober tot en met 31. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Ik zie hier een grote fraud waar de Belastingdienst en de rechter komt op aan jullie maag. Nou, het is niet jullie maag. Ik heb mee te maken met een scorpion en een boodschatten. Taurus bedrijf of corporation is nou onder groot onderzoek van weekends door. There was some federal forensic detective is now by an accounting bureau of an accounting software bureau. Now the Belastingdienst recognize dat iemand belastinginformatie was verbruikt door een leo om some sort of a contract te krijgen. Iemand accounting informatie, boekhoudend informatie, iemand boekhoudend informatie. A steer of een zakenman bedrijf was verbruikt waar data en informatie van iemand boekhoudend was doorgegeven aan een leo. En de Belastingdienst nou recognize dat jullie maak samen met de boodschappenpersoon is degene dat had gebruik je bedrijf om some sort of tax. Het is zo, het says, dames en heren, ik ga het iets even aan jullie uitleggen. Maar jullie Virgo's zijn, jullie maakmensen zijn al, je weet het al. Voor de rest van Nederlandse. Dat is niet van op de hoogte hoe buitenlanders komen naar Nederland en bla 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 bla. De maakman is een buitenlandse zakenman. En deze buitenlandse zakenman heeft connect met een hele criminal network in Nederland. Wat deze buitenlanders, ja, hij is buitenlanders, want hij is, die land is buiten de Europa. Dus hij komt van een land buiten de Europa. Het is in Europa, maar hij hoort niet bij de Europa, oké? En deze maakman ging naar een accountbedrijf, zag iemand anders met een accountant model, oké? Dus it's new wat een vrouw connect met de vrouw bedrijven, probeer de vrouw data en informatie te krijgen, oké? En de vrouw is een boekhouder. En is connect met de vrouw. De vrouw zegt, hoe heb je mij gevonden? Oké, want de vrouw was ziek. De vrouw had tijd waar ze was in de Verenigde Staten. Ze komt terug naar Nederland. Dus ze was ook ziek. Ze was aan haar bedrijf op te zetten, maar ze wordt ziek. Dus de vrouw moet de operatie, ze had de operatie gekregen en zo. Dus ze zit niet te tweeten of zo, want ze had gezondheidsklachten. Het was, hoe noem je dat nou? Corona, there was lockdown. All of a sudden, maak gewoon have contact met die vrouw opgenomen. Dus de vrouw zegt, hoe ben je bij mij terechtgekomen? En hij zegt, ja, ik ben via LinkedIn. Ja. Maar de vrouw weet dat hij ligt. De vrouw had een bericht gekregen van iemand anders. Dat spreekt niet goed Engels. En ze weet donders goed dat ze de persoon niet beantwoorden. Omdat ze zegt tegen die cliënt, laat me even je bedrijf zien. Vertel wat voor zaak heb je. Nou, iemand heeft deze man opgezet. En laat de man een jaar contract. De vrouw heeft een contract gestuurd. Dat was duidelijk in Engels. In Engels. Niet in het Nederlands, maar in Engels. Want het is een Engelse persoon. En de man heeft de contract getekend. En de vrouw weet dat de man was niet goed.
Oké. En zijn bedrijf van 2019 was niet opgezet. En de vrouw heeft 2020 bijgewerkt tot oktober, omdat hij komt binnen in oktober 2020. De vrouw heeft dat allemaal bijgewerkt. En 2019. En de vrouw heeft een aparte bedrijf voor haarzelf en haar partner, omdat die zijn ook ondernemer. Dames en heren, deze man, volgens mij, je hebt een contract getekend, je weet donders goed hoeveel de uren zijn. De vrouw heeft minder dan de normale huur, gewoon om de man om te helpen, omdat ze weet dat, ja, hij was een jaar achter met die 2019, die was al oktober 2020 en 2019 was niet in geen boekhouden software. En die man tekende contract en zitten lekker bedrukken. Iedere keer zijn uitnodiging aan de vrouw computer. In dezelfde tijd de man stuurt spyware aan de vrouw computer. Iedere keer wil hij even vragen, dit en dat. En meetings. En dit is wat ik zeg tegen jullie, dames en heren. Je moet het deel even opdelen in je laptop of computer. Of gebruik je werklaptop. Als je gebruikt je werklaptop heb je niks, want als het is op je computer, dan mensen op de workfloor gaat het best wel zien. De IT special van je bedrijf. Maar als je jezelf run je eigen bedrijf, separate één laptop voor je werk en deel je laptop in 2. Die man, verschil van mening, want de man snapt helemaal niks over Nederlands belasting en bla bla bla. De belastingpersoon was ook niet goed voor hem en niet hebben hem op de juiste dingen gezet. En de man laat iemand, de vrouw, accounting, omdat de vrouw was in de Verenigde Staten. En de vrouw al de tijd is in de Verenigde Staten. Ze stuurt in de Belastingdienst. Haar man gaat, als ze komt voor zomer, die doet dus de Belastingdienst is van op de hoogte dat die vrouw, ook als ze in de Verenigde Staten, ze doet haar belastingdienst. De vrouw doet haar belastingdienst. De vrouw heeft een zak op de ritme. En deze mensen zeggen dat die vrouw heeft een goed bedrijfsmodel. En dames en heren, die man, die stuurt de man omdat de man spreekt Engels. De vrouw moedertaal is ook Engels. Maar zij is uit tweetaal. Nou zeg, die man heeft de vrouw en laat iemand vanuit exact alle haar informatie gekopieerd en heb het gestuurd naar een leervrouw in het buitenland. Dames en heren, ik moet zeggen dat het is een goed software, omdat ik gebruik het. Maar deze criminals, en weet je, ik snap het helemaal niet. Deze criminals, de vrouwinformatie was gestuurd, die wil dat die brengt in deze vrouw onder de vrouwnaam. De vrouw is in Nederland, de vrouw informatie work permit was gecanceld, omdat mensen recognize dat de vrouw was niet wie ze is. Dus de vrouw informatie was gestolen. De vrouw zit haar zaken te doen om te pushen. Andere mensen zat met die vrouw informatie. En dan deze man komt. Wanneer de vrouw komt terug. En mensen in Amerika recognize dat. Ja, deze vrouw hoort niet bij in Nederland. Is niet de vrouw informatie. De juiste vrouw komt terug. Haar informatie is gecanceld. Ze kon niet terug naar Nederland. En die man, die mensen hebben de man gestuurd. Wanneer de echte vrouw woont in Nederland. En hebben gezondheid klachten. De vrouw zit met één oog, de man. En die mensen door haat. De mensen aan de vrouw boekhoudinformatie weggehaald.
over mijn moeders dode dingen. Oké? Ik heb data en informatie kunnen laten jullie zien wat is gebeurd. En ik zie en dit is de reden waarom. Nou, want ze recognize dat de Ramley of Boodschatteman is de dader van deze situatie. Omdat deze man zit geld te verdienen. En nou die kreefman gepakt in het buitenland. En deze kreefman recognize, hey, die man spreekt niet de waarheid. De man is niet rijk, is geen rijke man. De man zit hans te verbruiken om rijkdom te krijgen voor ze. En ik zie dat jullie tweeling is nou blij dat ja, die vismensen hadden wel geld voor jou. Je hebt gevraagd voor je geld, je krijgt je geld terug. En je bent blij dat de vis en de leeuw is gepakt. Vanwege door jullie tweeling had geweten dat die vis en de leeuw hadden een affaire. Nou, het is een situatie waar jullie zakenman hebben een jong meisje of een jong vrouw. En jij en deze jong vrouw, whatever de situatie is, je vraagt een visman om even haar te helpen. Maar je komt achter dat die twee hebben soms soort van verkering. En je hoort nou dat die twee is gepakt. Je bent blij. Je ziet, deze man bel je verdrietig. En jij bent blij. Omdat je weet dat die visman en de leeuw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. En jij bent zo blij dat ze worden gepakt. Dus ik zie een onderzoek is nou geplaatst aan een accounting software, zeg maar zo. Of een financieel bedrijf, omdat nou ze recognize dat hoe een leeuw documentatie en informatie van iemand aan de zaak kunnen krijgen, is door deze corporation de data en informatie van deze corporation uit te halen. En nou ik zie dat de Belastingdienst is aan nou recognize dat deze softwarebedrijf heeft ze gegeven niet goed gebalanced, anders dat zal nooit gebeuren. Dus de Belastingdienst zit nou om aan een bedrijf om te onderzoeken en ook een tweeling en een boodschappenbedrijven en een scorpion. En ik zie dat de rechter gaat de scorpion echt pakken. Als een scorpion en een tweeling hebben bedrijven. De rechter, ik zie een huge rechtszaak worden aangestoken aan deze mensen en zijn zaak. Vanwege dat de Belastingdienst gaat even achter komen dat de boodschappenvrouw en jullie maken. En de boodschappen en jullie maken, mannen of vrouw, heeft data en informatie van een accountant of een account software verbruiken. En nou, mensen is nou van op de hoogte en recognize dat jullie maakmensen hadden niet de waarheid gesproken. Deze rechtszaken, huge rechtszaken, voor een scorpion en jullie maken. En ook de Belastingdienst kan jullie maakmensen pakken met de boodschap en een stier. Dat heeft iemand anders bedrijfinformatie en belastinginformatie aan iemand in de buitenland gestuurd. Omdat daar mensen in de buitenland willen weten hoe komt deze leeuw aan iemand anders bedrijfinformatie en documentatie. Dames en heren, het is ook bij mij gebeurd. Oké? En ik ga niet de schuld geven aan de bedrijven. Maar ik ga de schuld geven aan de werknemers in de bedrijven. Omdat ik weet zeker dat een manager in een bedrijf, dat een goed running bedrijf, gaat niet tegen je medewerkers zeggen, hey, kopieer client zo informatie en stuur het naar een ander land. Dat mag niet. Oké? Daar zijn rules en regels. En de Belastingdienst nou recognize, want ze zit data en informatie te
uitwisselen en recognize. Want 2 personen kan niet hebben hetzelfde datum en 2 personen kan niet dezelfde naam hebben. Ja, omdat mensen hebben geboortenaam. En het gaat landen te landen is over je geboortenaam. En dames en heren, het is bij mijn ook is geweest dat ik heb een boekhoudend bedrijf en mijn gegevens en data was gestolen door deze maakman en zijn criminal network en gestuurd naar de Verenigde Staten voor dat layperson. Dus dames en heren, dat is meer, dat gebeurt in Nederlands dan je wil niet weten. Nadat ik ging naar de Verenigde Staten, ik heb alles aan de controle, omdat mijn naam was verbruikt en ik had alles onder controle gezet en ze kon niet bij mijn data en informatie en die gebruik een Engelse man. Hij spreekt Engels. Ik weet niet waar hij vandaan kwam. En gebruik die man om even bij mij te komen en contract af te nemen. En dan die mensen kopie mijn data en informatie en stuurt naar de Verenigde Staten. Maar dames en heren, wat ze niet weten is dat de Belastingdienst en landen wisselen uit informatie. Dus jullie zijn nou kapot. Het is fout, het is verkeerd wat jullie hebben gedaan. En jullie hebben haat en jaloezie omdat iemand heeft ze geen bedrijf zitten opzetten te runnen, zodat ze hoeft niet te vragen voor iets. En jullie hebben zoveel haat. En willen iemand anders, dus diegene, moeder en vader hebben haar gelaten, maar de haat van, dat die vrouw heeft niemand wat gedaan. De vrouw doet haar dingen. Ze is heel netjes. Iedere keer ga je zeggen, wauw, bedankt voor je hulp. Hij ziet goed uit. En in de tussentijd, je zit die vrouw data en informatie even te krijgen om te sturen. Nou, toedeledokie. Ik hoop dat je krijgt een goed straf voor wat jullie allemaal hebben gedaan. Het is geen speeldingen. Die vrouw was ziek. De vrouw heeft haar 1 oog. Zit alles om te doen. En jullie hebben dit gedaan. De vrouw moet weten, ze moet hebben haar document. Deze criminal in de buitenlanden heeft geen document. Ze heeft kopie van de documenten van de vrouw. Dames en heren, dit is wat ik zeg. Pas op. Krijgen criminal komt zo in Nederland. Pas op. En pas op, echt pas op, dames en heren. Het is een leergang voor mij om te zien the huge criminal organization that was on at hand. Namaste.